Goeien en welkom bij het Scootersjournaal uit het sfeervolle Hielpenwaai. Ja, naar de spannende finale juist bij de SKS binnen we nou bij de IFKS, het Ieper-Fries kampioenschap Scootersielen. En we volgen in het Scootersjournaal de A-klasse. En het jongste talent van die A-klasse is Jilles Banstra en hij is jonggast on de Gaasterland. En Siet Meijer, hij is een oude rot in het vak. En tot die categorie jet zelfs ik, uw analist Klaas Jansma. Dat het heel sfeervol is in Hielpen altijd elke keer weer bij de start van de IFKS. Dat kan je wel zien in de volgende beelden. Deze klasse, dat is ik eigenlijk meer vergeender voor. En bij deze keer zit dat eerst te professioneel worden. Meestal erop als een toer. En het hoeft maar even te hutten waaien en dan kennen de mensen net. Nou, als je de helft van de meester houdt, dat zou beter wezen. Dan kan ze altijd zielen. We zijn bemanning van de verandering, dus... En dit is je kostuum om te zielen? Ja, eigenlijk wel. Vandaag wel. Ja, wij dachten we zullen dat scootjes zielen hem opleuken. En we dachten van nou, we gaan eens... die scootjes zijn oud, wij zijn back to the 70s en komt helemaal goed. Ik had het van de week gezien dat jij maar eentje ritme er op bezoek hield. Nou, dit begon maar Friese doorlopen. Toen was het een Noor en nou een klapscoach. Straks zetten ze een motor in. Waar is het al in? En onboord van de Gaasterland zit de sfeer er ik alweer lekker in. Het altijd mooi daar, dat begin van de IFKS. En we moesten al je weer even een ouwkikker van de SKS, of net Klaas. De hashtag nog goed tweeten namelijk. Mooie spannende finale, Juster. Krimpende winden en uitgaande vrouwen. Stippeltje. Hoe eindigt dat ik alweer? Zijn niet te vertrouwen en dat we Juster zagen. Daarom, ja, we kregen benamen bijgelijks Douwe Visser het even dreig in het begin. En dat weer vragen. Maar ja, nou... Je wordt weer toch wel heel los als Juster. En dat is zo'n raar rommelig kampioenschap aan we ik heb er wat meer werk van gaan om wat uit te kijken als ooit wel eens. Ja? Vloepjes af van 10 in toren. Nou goed, beginnen we voor hè? Ja, maar denk er goed aan. Denk er goed om. Ja, Jilles Banstra, je wordt de eerste wedstrijd in de Grutte A-klasse. Jij had dat meer spanning van tevoren? Dat had ik wel door, maar dat... Is niet zo. Nee, niet zo? Nee, ik ben 2 keer wakker geweest vannacht en dat was het. Oh. En de vorige keer in de zee was het spuien en alles. Echt weer? Ja. Dus eigenlijk weer te relaxed bedoeld voor daar. Ja, het voelde wat noffelijker dan... Hele jonge skipper. Daar zit Siet Meijer. Hele harde skipper. Hele harde skipper. Dat ziet er nog heel goed uit. En dat is al jaren mooi. Waar hellen zo die motivatie was van de B naar de A? Ja, joh, die hebben die ziekte een keer en dan ging je gewoon trouwen. Dat is gewoon prachtig. Zolang je een beetje zoen bent en... Dat was toch die street wel ongeveer in de A-klasse. Ja. Fantastisch. Nou, wij vregen mensen dan hield hij de Twitter in. En elke keer hier we in hoe de start. Hoeveel massale valse starts hebben de SKS en IFKS scootjes dit jaar wel niet gemaakt, zeg? Is dat erbij ook? Hoe vol te West hebben? Maar ik ken het antwoord wel, te volle. Te volle. Ja. En wie hoort ik weer zei? En wie hoort ik weer zei, ja. Zet we los in? Oké, dan gaan we los bij het verhaal. Zat het op het wedstrijd weekend. En dan show je de man die weer omkomen in de A-klasse. Sikke heerschop, die komt weer om. Ja, die Koen Wik al, die had er al eens Jeddersield. Ja, deze man, die hebben we ook krijg je aan tafel, jongen. Die had ik al eens volle Jeddersield. En die steekt even nog de hand omhoog. Hij zit weer in de A-klasse. Prima, dag Siep. Nou, dan gaan we naar de tweede man die kwam. Ja, die ging wel. Jeddersield, Gerald Tadema. Die hier ik al eens in de A-klasse.
A-klasse zitten. En het skip wat je hem no chance dat had ik al eens in de A-klasse zitten. Maar toen zie Jappie Banstra aan het roer. En nu zit Jilles Banstra, zijn zoon aan het roer. En ja, dat is de enige debutant in dit Hulles zeilskip in de IFK's. Wat het gaat om de skippers. Er bent natuurlijk een heel soort nieuwe bemanning. Nou, dit is de eerste valse start die het misging. Eigenlijk waren er maar 2 te betiet. Maar de jury rekken wat in betiezing. En toen kon het net. En toen waren die skippen, zomaar naar Seko Heerschap. Die waren Safir voordat ze kon net op dit bij de start komen. Nou, toen kwam deze starter uiteindelijk in van een route. Nou, de hoogste ton in Starem. Dan weer om naar de dik. En dan weer om naar Hielpen. En dan kon je die route zielen. En Sagong die start voor. Er wie ingen te betiet dat wie op een nij zeker Heerschap daar aan de bovenkant. Maar de rest van het veld die kon aardig trok in. En dan zeg je onderin. Dus Sibo Siesling en Jeroen de Vos. Die gaan die kant in. En dat die je uiteindelijk de goede kant. En dat hier net in gaat. De jongens van Losik, die draaiden er wat achterom. Hoop je dat ze eindelijk eens een keer starten leren. Dat gaan ze nog net leren, want dit week een hele min. Maar dan gauw stuurboord voort, want dat moest toch goed wezen. De lijn meer van die man. De lijn Henk Rechts en de lijn Tony Brundel. Hulmblauw stuurboord voortgaan. En dan de bakboord op het tonnen komen. Hier lezen ze. En dan leidt Los daarboven en daar zit Jilles Banstra en ik. Maar die man, die komen helemaal net goed voort. Dat is een verschrikkelijk probleem. Want dat je bij de tonnen komen, dan is het heel simpel. Dan is er één man die hier Valence stoen komt. En dat is Sibo Siesling. En die leidt al mooi aardig voor. Ja, hij moest nog wel even nu zijn naar die orenman die dikke leeg starten weer. En dat wie ziet de meter. Ja, het had zijn skip Hulndal vernijd. Ja, eigenlijk wel heel renoveerd in het orde weer ombracht. Het is een prachtig skip eigenlijk worden. Zonder dat het wit is. Je zoen uiteindelijk bruin had. Dan zou je heel mooi zijn hoe dat skip weer. Maar in elk geval, hij komt als 12 tonnen. Dat is voor hem het 4 bij het wegste. Nou ja, dan komt de rest van het jild. Daar komt Sleert aan. Daar komt de jonge Jasper aan. Daar komt Jelle Talsman zit doe al voorin. En daar komt Kees Jonker aan. Nou ja, Kees Jonker, dat is wat een probleem aan ze op die tonnen. Schummar, want die kent de tonnen net heel naar binnen. Gaat erom heu. Had het zeilen oer of net. Het is wat onduidelijk. Er wordt verschrikkelijk raast om het leven. Maar ze komen er uiteindelijk dan toch om. En hij rekt de tonnen net. En dat scheelt het in een oor. Maar hij kwam een beetje in de middenmoot te landen, Kees Jonker. En daar wie het drok. Want dan stoten er onmiddellijk uit die samentoning in de 2 uur heen. Jester Mar en Hendrik Keizer. En dan komen de oren er ik al gauw aan. Want die willen Asko vanzelf. Want die willen Meidewaan. Dat wie de Lost Boys en Tony Brundel. Want die zijn, ja, wij jaren daar ik in minstens in die middenmoot. En eigenlijk zullen we wel verder komen kennen. Nou, schitterend verhaal. Dat het weer, er zitten de Lost Boys dan nog weer bij. Die maakten er ik tussen op een of andere wijze. En zo weer een hulle griemerij. En het publiek op de pier die genoten geweldig van daarin hielpen. Want het weer heel mooi om net te zien. Maar deze man, ja, die weer nu het net te genaken. Die man Sibo Siesling gewoon voor. Eigenlijk gaan ze net eens omsjoen. Want ze konden Hoednik helemaal net om te zien. Het wie, ja, hij doet het nog al even, maar het wie gewoon het ritje. En deze man weer een tweede. En hier in het glok dat achter hun, daar ziet Meijer. En die had het hullespul in de besnijing houden. En Sakoen zei ik prachtig naar een tweede plakje zielen. Als Josie hier ik nog verontrust achterom. Want achter hun, ja, dat wie een complete chaos verzeld. Nou, even zien, het gaffeltje van Sleert, show hem dat? Dat mij bij de IFK's. Wouter Pietersma draait hem haast om in zijn graaf wat er dit jongen hier. Nou, let hem maar terugvaren dat we naar Jilles Banstra sjoggen. En Jilles Banstra, ja, die moet draaien van een man die oer bakboord komen. En kennen dan de ton rennen of kennen net de ton rennen? Kennen de ton rennen of kennen net de ton rennen? Ik denk dat het maagje wel even omdraaid had in die tijd. Dan komt het zeil haast oer, dat mij eigenlijk net. Nou, dan mij weer om. En dan moet die man zijn voeten komen. En dan, dan komt Henk Rechts erom. Henk Rechts die komt wel heel gevaarlijk met die loopbitter. Jelle shot alles even om. Ken dat al een jaar? Nou, dat ken net eerlijk verzels. En dan komt er een lietsklapje en dan moet het even fotteren worden. Nou ja, dan wordt er wat schreeuwd en raast verzels. En dan is er een reerd vlagje bij Henk Rechts. Dan wil Kees Jonker daar ik nog tussen terug. Zet boord de Pieters, maar ken dat ik op een doorwijzen. Want daar willen we wel wat plak hebben. Maar dat komt net helemaal clear. Want je zult zien dat die scootjes 4, 6 breed. Dan verder beginnen. Op wij naar de heel lege tonnen of naar de lege tonnen. Het is maar kijk wat in een Olympische baan te Utrecht komt. Nou ja, Savier er dus van alles te belibben in deze strijd verzeld. En het wie ziet Meijer die te zorgen dat er op dat tweede plakje bleef. Hij hier wel heel veel soort lest van Sleert. Die kwam heel dichtbij soms. Zit je wel heel dichtbij. En de eelkje kwam er aan. Er kwam Jelle Talsman aan. En er kwamen al die oren aan. Maar hij koe het voorhouden. Hier bij Walter de Vries aan boord. Zit ze maar te zien. Kennen we ik vooruit.
Kan ik nog dat tweede plakje krijgen? Want dat zou wel heel mooi wezen. Want zeker dat jouwt vertrouwen natuurlijk in een eerste wedstrijd. Maar hij houdt stand, Siep Meijer. En dat is wel heel aardig in deze wedstrijd. Nou, dan krijgen we nog een keer zo'n situatie bij de tonnen. Als de Lost Boys komen. Want die komen ik in Ingen naar voren. Weer wat een wieskifting. Dus die gaan Tony Brundle zelfs voorbij. Die gaan er het rest voorbij. En die wonen nog een beetje haar litten in, zeg maar de subtop van de IFK's familie. Nou ja, dat koeder krek op terug al hier. Maar heel daverend wie het al hier net. En zeker Brundle en Kees Jonker die komen dan nog later. En Henk Rechts, ja, hij komt er toch een heel beetje bij. En dan gebeurt dit. Hier is het met Sjoen Jilles. Hij reikt de tonnen. Maar ja, goed. Net iemand had het Sjoen, dus net iemand had Dessien protesteerd. Iets foutje van Henk Rechts die dan verder komt. En dit is de finish van de man die hier ongenaakt bij wie een eind voorlei. En die hiet van Sibo Sieseling. En de rest van het verhaal, dat weet je ook alweer. Ja, op de nummer 2 wie het centimeter. Treien, Siep Meijer, Fjouwer, Walter de Vries, Jelle Talsma, Vijfde, Jeroen de Vos, Zegde, Delmelos, Sande, Gerard Tadema, Achtste, Kees Jonker, Jochen, Sienton Brundel, Olve Michiel Kalsbeek, Tolve Henk Keizer, Tretje Henk Rechts, dan Sikke Heerskop Fjitje, 15 Jelles Banstra hier aan tafel en Zegtjende Freddy van der Heijden. En zo hebben de punten van de eerste wedstrijd verdeeld. En ja, er kan nog van alles gebeuren, zelfs deze hele week. Ja, Siep Meijer, Vlient hier. Van UTB, kampioen worden. Ja. Naar de A. Ja. En Joert Trets, verwacht voor hij, die tredde plak? Hier ik net hoop ik in. Vannacht dacht ik eens een keer, waar ik even wekker. Ik denk, nou, als ik de manier bij de eerste size ben, morgen, dan ben ik eigenlijk wel dik tevreden. Ja, dus het is eigenlijk een goed begin voor Dat daar. heb je heel goed begin. Nou, we zorgen eens even naar de winnaar van Joert. Want dat is vanzelf Sibo Sieseling. En de winnaars hebben altijd gelijk. Nou, eigenlijk hebben we maar 30 seconden nodig voor dit interview, Sibo Sieseling. Want gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Mak je. Nou, maak je of 2 waardeloze starten en de treden weer super, het kon net beter. Nee, Dit maar wordt daarom, net beter. dat bedoel ik. Daarna Ja. is het door. Ja, nou ja, we waren mooi voor en we konden het houden, ja. Het ziet onderin, hè, die stad. Nou ja, we kwamen prachtig mooi vrij voet en het was nog wel even paniek. We zeiden, nou, we waren niet op het randje, maar wegwezen. En het ging machtig mooi, dit kan net beter beginnen, hoor. Nee, en dan show je hem heel erom, hè? Nou ja, wat doe je? En dan komen ze tegen erbij en dan mogen we Nee, dat komen beginnen. ze net, hè? Nee, gelukkig net. De bloedspan, die had het bloed uitspan. Wel, nee, jullie is aan hij vol. Ah, zeker. Maar nou, de tweede keer of zo, toen klakte we nou eens een keer of 2 en toen 3 minuten. Nou ja, dan moet je het zelf wel heel nu doen dat het dan een fout gaat, no? Vertrouwen, hè? Ja, je moet vertrouwen in circus houden. Maar dat doe ik. Maar dat heim dus. Ja, dat bedoel ik. zeker. Dat is helemaal super. Machtig mooi. Oké, gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, dat weer de winnaar van Joert, Sibo Sieseling. Altijd fijn om zo te beginnen vanzelfs. Ja, Jilles, we zeggen Sibo hier die geweldige start. Hè? Daarmee laat hij helemaal voor. Hoe zie je Stouw daar op dat moment? Ik zit bovenin. En dat weer, moest eigenlijk net zitten, hè? Nee, daar worden ze eigenlijk niet zitten. Nee. Ik zie het eigenlijk verkeerd. Ja, want hoe gaat dat dan, Siep? Bepaal je dat dan van tevoren van nou, dat ging dwan en dat is het beste? Hoe zie je Stouw daar? Bepaald op het moment dat die staat nadert en dat zegt, nou ja, waar zitten we in? Waar is het beste plak om te starten? En dan ga je daarheen en dan zwaai je daar op tijd binnen. Ja. En dat lukt net altijd. Maar je moet die strategie wel voeren natuurlijk. Maar ja, Jelles heeft nou zo'n tijd om dat aan te leren. Ja, Jilles. Maar dan... Dan krijgt het al hier al... Nou, dat zeg ik net zeggen. Nee. Ho. Ik leer alle dagen. Laten we daar even nog in weten. Maar Want ik heb al iets ervaring. Rome die wien ik zag vlak in die start, hè, dat je hem dat vielen. Dat hij, Nee. Oh, maar dat zijn ze er op die startkader. Zijn hij Rome nog wat en daar terug honger. Maar dat... Nee, want we hebben 2 starten gewoon. Ja. En beide keren weer de start onderin. Maar als je daar dan kiest voor de orenkant, hè, de hege kant, de kant van de mar op. En als je die oren, dan denk je, verdorie. Fout. Ja, we hier dus de C en de B, jongen. En dat wie dus de lange slag hoe de maar. Ja. Dat wie gunstiger. Nou, dus wij dachten, nou, de Bob Min staat en dan de lange slag. Ja. Maar nee. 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 Klaas heeft zelfs van een beetje Sjoen heel die Sibo Sieseling daar onkop. Goeie start voor die ploeg. Ja, nou ja, in één keer eruit. En het bijzondere is wel dat elke leidt er ook bij. Jeroen de Vos. En dat is net een meescheep. En ik net een minderscheper. Maar die werd er in één keer een heel eind voortzield. En die zag het dan toch niet achter. En daar komt in verschillende problemen. En daar show je, ik zat echt leidt het bij elkaar dat je heel naar waarom zak je naar
Die middenmoot aan, vooral zat hem daar zitten te verrotten en te griemen. Man. Dan kan je samen zoals mijn Michiel Kalsbeek, dat wie het natuurlijk wel aan de orde. Je wat in de griemerij komen, ben je weg. Ja. Maar Sibo denken omdat er power in dat schip en je hebt geen te min power, zei de Sapazik. Ja. Dus Ja, want ik wil dat verdekken. hier is toen die griemerij, hè? Zien we dat beeld nog even zien, Jilles? Dus je spreekt al zeer geïnteresseerd te zien naar in eigen manoeuvres bij de tonnen. Je ziet het. Vertel eens, wat gebeurt er? Ja, wij draaien eigenlijk wel goed, alleen aan te betiert. En als we terugzielen, dan zien we mooi Henk rechts. Die klapt er dan op, dus ja, dan ken je het dus. Ja, of je moet er helemaal achterom sluiten, maar dan Nou gaat er oor of net? Wat zei je nou? Wat? De broek gaat aan de andere kant van de gik. Ja, nou gaat er oor. Nou best even stuurboord, hè? ja, eigenlijk wel. Eigenlijk dan ben je helemaal fout nou. Ja, dan best Dan ben je dan nog je fout Maar- dus. Ja, en Nou net meer, nou heb ik hem goed en nou raak ik Henk rechts mij, dus dan ben ik wel weer. Ja, dat is wel leuk als de jury daarover praten mocht. Ja, dan hebben we even op praten. Ja, want er weer nog wat gedoogd met de vlag, hè, met het protest. Ja. Is er nou wel of geen protest? Er weer een protest, maar dat is net terug doen. Dat is gewoon omdat ik te laat de vlag in het wand hier. Dus dat is. Dus je nog even net. Maar ja, zijn Nee. eerste wedstrijd voor vandaag een protest. Nee, vind ik eigenlijk net weer heel lekker. dat weer net de planning. Dus, Nee. Maar wist je wat ik nou mooi vind? Bij hem kan ik niet denken dat hij zijn bemanning commandeert. Dat kan ik niet bij Jelles. Ik denk die dat een fysiek. Gewoon iemand bij de vak van dat er alsjeblieft in. Hoe niet Nee. dan? Nou, is dat zo? Vertel eens even. ja. Nou, als je bemanning zit je, hè? Ik weet op een deel dan. Nee, maar dan dat is ben wel je- dat. dan schreeuw ik aardig, ja. Hoe Dus dan? ja? Hoe gaat dat? Stel de beste heren. De vak met om. Wat dan? Bak! Dan hoort me wel. Ja, duidelijk. En het is niet van best alsjeblieft in die vakbak. Nee, nou, doe het eens even op de wedstrijd, Toon. Dat lukt nou net. Dat lukt nou net. Nou. Ik ken niet moeilijk en schreeuwen. Nee. En ik wil nog even maar die hebben over Citemeter, want die waar tweede jood. Opvallend, want hij skip nog maar krek leren, hè? Ja, maar het is geweldig van de winter. Hij heeft een hele ploeg omheen die hem steunt. Maar het zelf zag zo dien mij dat metaal. En alle jongen er weg voor, vlak, kemen. En nou een meester op Van Balzert. Dan hoop ik maar dat er net een tretje in die meester zit. Maar die wordt aan gecontroleerd na weken. Want vertel even, hier maar in de IFK's maar er geen ijzeren trieën in en in de SK's wel. Ja. En dat is dus elke dikster een keer aan ontkwam. Die hield dat net in de gaten, zei er. En dat loopt wel. En toen knapte die meester en toen wie het mis. Dan zeggen ze tretje. Nou, wat een ellende het dat west. Verschrikkelijk met oude zeug. Maar dat is zo, zei ze, van dat hebben ze van tevoren controleerd. Nee, want die meester er het opkwam. Dus dat kon helemaal net. Ja, misschien dat er nou op al de les dan wel. Maar dat kon eigenlijk net meer controleren. Maar dan komt zo'n Citemeter, nou, onder deze omstandigheden en presteert dan zo goed. Dat is toch opvallend. We hebben je er heel vaak over. Hoe zou het opvallen dat Citemeter zo voorin ziet? Ja, super. Ik vond het helemaal geweldig. Ja. Die man, ik heb 14 jaar alleen maar aan praten, in grauw. En toen ging het schip nog lang naar het kleer. En zijn meest stier op een balzet. Dat weet Klaas misschien net, maar zijn meest stier op een balzet. Het is juist wist ik oorzaam. net. Dat wist ik net. Maar dat hindert ik niks. Nee. Dat hoefde ik net alles te weten. Dat kist ik net alles weten. Maar zijn meest stier op een balzet. Dus hij zei, nou ja, wij krijgen de meest, krijg vreet die jongens even om. Dus, wij kennen ik nog niks. Nee, dus dat hebben ze En vanavond ik al in vind al het die. super van die man dat hij wordt sassield. Ja. Van harte gefeliciteerd. Nou, bij deze dus. Klaas, En ik dat- wil ja. even wat meer weten over Jilles Banstra. Hè? Want hij zit je wel aan tafel, maar hij is hartstikke jong. Ja. Van de C naar de B naar de A. Ja. Hoe jong? 21. Ja, dat wil ik zeggen, is 21. En nou, wij woonden wat meer van een bitter, van zijn zwakke en zijn sterke kant. Nou, dan ga je gewoon naar hart en mem en dan vreeg je daar eens even. Ja, ik moet nog even wat plekjes bij schilderen. De strijd? Ah, oké. Nou ja, dit is ze. Aan boord van de Vriendentrouw. Nou, dat is prachtig, nou. Toen woonden wij nog aan boord. En nou ja, daar is er het ziekenhuis geboren, maar opgegroeid aan boord. Ik denk organisatorisch, dat dat een beetje het zwakpunt van hem is. Ja. Ja, ben ik het wel redelijk met hier. Maar het is ook, als ik iets organiseer en ik zeg, ik doe allemaal punten en ik doe sms, e-mail en alles en dan wordt niet op reageerd. En ik zeg er dan later wat van, dan krijg ik ook weer veel ervan waarom, omdat ik nog maar een jonkje ben. Dus dat is ook een probleem.
En daardoor loopt het organisatorisch vaak ook stuk. Dan ja, en dan zeggen ze wel, ja, dat is skipper, maar ik ben dan bijvoorbeeld al 10 jaar jonger. Dus dat is ook een punt van, ja, hoe los je dat op? Die aantrekken eruit. Ik weet niet of het een sterk punt is, maar ik denk wel dat hij wel heel erg veel over, ja, hoe moet ik het zeggen? Iemand wil overreden, iemand wil overtreffen van, zo is het. Als ik ergens over nadenk, dan laat ik me niet zomaar van mijn stuk brengen. Dan zeg ik gewoon, zo is het, zo denk ik erover. Dan daardoor krijg je bijvoorbeeld conflicten aan boord, met heidverhaal bijvoorbeeld. Of, ja, dan loopt het niet altijd zoals je wil. Hè? Maar als je dan continu erin met lopen wat iemand anders zei, ja, dan heb je ook niet je eigen inbreng. Dus ja, dat is mijn sterke punt, denk ik. Ja, hij heeft een goed technisch inzicht. Ik moet zeggen, hij is wel aardig. Hij is in alle dingen is wel redelijk handig. En hij kan wel de dingen goed doen, wel. Dus hij is wel... en ik moet zeggen dat hij hij kan wel goed sturen. En hij had ik altijd mooi vaart op mijn chatterskippen. Dus het ziel is net vreemd. Ja, maar neemt er wat om van die? Ja, zeker. En, maar ja, zoals ik zei, ik heb soms omdat ik zelf nog wel aardig gedreven ben, dan hebben we er natuurlijk wel wat strijd om. Maar ik heb me dit hier wel voorgenomen om, ik zat een keer wat fout in om Thomas zijn eigen dingen wat gaan te litten. En natuurlijk, als er situaties binnen waar ik hem in helpen kan, mooi bakboord, stuurboot of dat een schip onder de wien opkomt, dan zal ik hem er zeker in ondersteunen. Hij is wel wat te gedreven soms. Kun je dat eruit krijgen? Nou, nee. Of wil je dat eruit krijgen? Nee. Dat moet er zelf maar ondervinden. En ik wil me hij nog 21, dus dat zal maar de tijd. Daar komt zelf wel een keer achter ik. Maar hij, dat gedreven is natuurlijk nooit verkeerd, maar dan komt hij wel in het valkuil natuurlijk. Hij is zeer ambitieus, Hij is zeer ambitieus. Hij zei wel dat we moeten in Diablo. En dat is natuurlijk een heel goed streven. Hij is eager genoeg om er... Ja, soms wel wat te gedreven. En, zeker. Hij is wel heel fanatiek, dat kan ik wel zeggen, ja. Ja, die had mijn Banstra Jilles. Ja, die had het net maar wel 3 keer zijn te gedreven, of net? Ja. Hoe ervaart dat zelf? Want hij is dan ik bij daar aan boord, had je een wedstrijd varen. Waar uit het die gedreven niet van daarin? Ja, dat hoeft maar iets krijg te laten weten. Dan ben ik er direct fel, dan ben ik goed, dan met goed. Als die fucking 10 seconden laat aan, ja, dan zeg ik dat even aan. Ja. 10 minuten gewoon aan. Klaar. Dus die bemanning moet wel even zwoegen voor die. Ja, en dat is juist het probleem dan met mijn leeftijd. Is dat een probleem, ja? Ja, nou ja, het is niet echt een heel probleem, maar kijk, ik ben gewoon jonger, ik ben over het 60 nou. Dus, Ja, wat zo staan nou. Ja. Edo is jonger dan mij. Vertel eens even, wat doe je van beroep? Ben je ook skipper? Ik ben stuurman, alle schepen. Voor zeevaarten dat. Ik in Muiden ik zitten. Ik ben ook leer. En verder ga ik nog studeren in Grains. Technische bedrijfskunde. Dus daar ben ik ambitieus in. Ja. Maar hij heeft gestudeerd op zeeschepen te sturen, maar dat heeft ik al echt dien? Ja. Ik heb voor Douwe Visser al gehad voor Van Grauw. Oké. Ja, dat is heel leuk. Ja, leuk? Ja, zeker. Dat is heel leuk. Ja. Echt. Maar wat is dan verder te studeren? Dan kan je dan vermogen verdienen. Ja, maar ik ben nog jong, dus ik ken hem nog. Nou doe ik HBO en ik die MBO. Maar wat was dan weer in die gedrevenheid? Wat Reder, krijg je daar een riek? Of wat? Nee, maar dat maakt me niet zo uit. Oké. Nee. Hey, en die ambities, hè? Kerst je kwijt op dat schip van die Hyde, de Lonneke van je familie. Is dat het schip wat steeds maar ooit eens een keer kampioen willen kennen in de A? Ja. Zat hij nou eens? Ja, hoe ik erover denk, ja. Maar zat hij nou eens? Of? Nee. Wat moet er dan gebeuren? Ja, wij hebben Master in je stick. Dus dat is al, we hebben spanning. Dat is al waardeloos? Of? Ja, dat is echt dat is eigenlijk helemaal niks. Dus, en we hebben gewoon naar tuig, naar valk, zwartbeslag, allemaal dat soort dingetjes. En dan zorgt het er niet in zin. Gewoon even een tonsje met Ja, 1 ton en dan is het klaar. Oh ja? Ja. Dat is een hele hoop geld. En met wat lederbarsten, dan kan er wat Er meer zitten heel wat sponsors op. Ja. Ja, daar moet je van hè. Ja. Siep, je bent zelf ooit, ik begon als jonge vent, ambitieus. Ja. Heb je dat gevoel nou ik nog van,
die passie om steeds maar te winnen en beter te worden? Zeker weten. En dat is dan niks aan bloesje met sponsoren. Dan Ik zie dan zeg maar, op die t-shirts staan geen sponsoren, hè? Nee, we hebben geen sponsor. Eén sponsor, dat is uw kledingsponsor, Zielstruid. Nee, dat hoeft net per se, maar... Maar dan is hij een eigen sponsor? ja, ik ben verder de eigen sponsor en de bemanning die betaalt de onkosten, nou eigenlijk is het vallen schip en zo. Maar verder ben ik eigen sponsor. Ja. Hey, want Jilles heeft zijn hart aan boord, Do heeft zijn dochter aan boord, vrouwtje. Ja, vrouwtje, ja. Ja. En hoe gaat die samenwerking? Ja, dat gaat nou prima. Nou prima, is het Ja. wel minder west? Nou, we hebben vroeger in het begin natuurlijk wel eens een keer, ja, schel je ze wel een keer even uit dat ze grandioze fouten maken. En dan heet erover en dan dat over en uit. Ik schel nooit op het schip, eigenlijk. Ik ben Alleen dat altijd je niet wel dochter. Nee, maar het zit niet in. Nee. Die bemanning, ik hoef nooit wat te zeggen. Die bemanning die is super, die doet alles. Als dat schip door de wind gaat, dan hoef ik niks te zeggen. Dat merken ze al. Ja. Ja. En als je een fout maakt, hoe gaat het dan? Het vrouwtje dan ik Wat ik kritiek niks op van dat. zijn. Wat ik niks van. Oh nee. Iedereen maakt het fouten. Als je geen fouten dan moet je lezen in de kist. Maar vertel eens even, want Do zei ik heb die ambitie. Maar wat maakt het dan dat je er nog heel tijd maar trok in? Dat is nou heel tijd weer omkomen was. Ja, nou ja, zolang wij fit en vitaal bent en je hebt die vechtlust, dan word je gewoon trok in. Ja. Want dat is gewoon zo'n mooi spultje. En zo'n vrouwtje, het Helmhout, was van die oernemen kennen. Zoals dat Nou, oké dat- vinden? Was het dat trouwens? Ben ik gedacht, ja, dat was er wel. En daar ben ik gedacht, ik wel hoor. Maar ik ben daar net zo vier. Nee? Nee, ik vind het nog te mooi. Ja. En ik wil het nog graag een keer weg. Maar zit nou Er was best nog graag een keer kampioen worden. Nou Dat best mag wel- te brengen. nou best wel treden, nou toch vannacht als ik maar size ben, thanks nou net en verdorie, ik wil kampioen worden. Dat zou Ja, ik dat krijgen. kan. Maar dat wil ik altijd. Jawel, maar nou weet size, maar hij is nou niet een economisch perspectief. Nee. Dat is het van oren ding wekker lijst Nou, wij- vannacht. wist- Hoe hard ik Sibo achter me. Ja, natuurlijk denk je erover. Maar de benzineschepen die kunnen wel kampioen worden. Buur. Jawel, Samen. maar doe best maar op één baas. Ja. En die ik kan geen- kampioen worden. En ik niet voor het kampioenschap. Oké, en Nou, hoe dat is doen duidelijk, dat is hoe doen ze duidelijk, dat? Vuil en er inbranden? En erbij. Ja. En ervoor. Op tijd. En wat is, Zielen, op tijd starten. De rommel er goed bij. En iedereen op En de niet plak. te benauwd? Of... En niet te benauwd. Oké. dat is duidelijk. Die komen nog wel eens even zien de komende Ja, bij de weken, hè? protestkamer. Bij de protestkamer. Sportief. Ja. Jawel. Maar Dat hoop ik al. Jilles, is die doel nou steeds maar eerst om maar deze lonneke Ja. gewoon te handhaven Ja, in de handhaven, A? dat is mijn doel, ja. En die bemanning, hoe ziet u eruit, gemiddelde leeftijd? Ja, wat zat er? 24, 25? Hele Ja. jonge bemanning. Bestaat de arts aan boord zit? Nee, ik ben al was er net. Nee? Nee, jongen. Wij hebben één bemanningslid, dat is mijn grote voorbeeld. Hè. Vertel eens. Dat is Johan. Die is 76. Die werd 1 september 77. Zo'n En- 20. 77, ja. En wat ken je dan nog? Want zo'n Oh, hele leeftijd dan wel Die ken je nog. Ja? Als ik hem geworden had, dan vluchtte de maas nog in om een rakboom te vertellen. Maar ik zei ze op boos mijn stoeltje in de lier. Ja, en dan vindt er wel dat ik hem discrimineer. Oké, dus dat is nog een hele fitte Ja, die man bemanning. is zo fit, dat is geweldig. Zou mij net eens lukken trouwens. Ik ben nog een stuk jonger om de meest in te kleden. Ik kan me maar zeker niet. Nee, dat staat dat, Jilles? Ja, en ik doe het zelf, ja. Dat is het zelf. Ja. Ja. We gaan nog wel een paar bemanningsleden, niet door dat ik wil, maar ik kom er net in. Nee, zo staat er nog na die 20ste klas? Absoluut. Ja, absoluut. Ook dat Ik weet net absoluut. hoe weer het kan. Ik hoop dat ik het ken. Ja. Nee, Maar nee, maar natuurlijk wordt dat helemaal niks. Nee. Ik ben nog wel meteen benauwd om verdienen boord door. Dat staat niet door. Ja. Dus ja, als je hem dat zegt, ja, denk ik, strap je hem dan ik onderwijs en zo, om het weer wat bij te stellen of zij staat zo het staat. En In de wedstrijd? Of, ja, in de in de- wedstrijd een beetje nog wat bijstellen. Ja, nou, maar net bij de raakbaan. Nee, dat net de leest raakbaan. nee, Dat moet goed werken. Wij zorgen achter mij wij muzikanten zitten. Wil eens even, wil je mee weer wat, Ja. wat dat is? Nou, Ja. Equal Souls, oftewel Janneke Brakels in een wat liedere bezetting als normaal. Gitarist mijn om. Ja, en wat nummer is jongen? Waarom? Ik zou zeggen, geen gang. Net meer weten hoe als de uitjost, nou dat ik wekken wil. Wat ik nou veel is, mijn binnenhollen en een kaarten tot besluit. Oh, het wie een prachtig miljoen, maar zeker weten ook niet meer. Hoe klonk die stemmen, waar binkt die chinkam en hoe je de stekkel werd. Dat spinkoetjoegen van die negen, die winnen zeker bruin of blauw.
blauw. Al wie het nou grien, ik weet niet meer. En nou, greep een prachtige joen. Maar zeker weet het ook niet meer. Waarom, ken ik het net laten, geen kans ik in de vier. Waarom, ga ik zonder dat dank je vertier. Een slokje hier, een drankje daar. En de orenmoor is een grote vraag. Als mij dan wel eens in de jongtijd, wat denkst du dan net? Ik kan niet bedenken, wat maakt die sinzen? Het is nou al te laat en oh, ik kreeg een prachtige joen. Maar zeker weet het ook niet meer, waarom nou elke keer? Ik wou net vreeg je maten, wat nou weer uitspookt ha. Een kind wat rode beugel, of is nou echt gebeurd van mij? Kijk naar mijn praatjes, mijn eigen routine. En maak dus bivakeren. Waarom ken ik het net later, geen kans ik in te vier. Waarom, ga ik zonder dat dank je vertier. Een slokje hier, een drankje daar. En de orenmoon is een grote vraag. Nou, maar net hetzelfde dan als Janneke, hè? Te volle drinken en weten wat je doet. Nee, net bad. Hey, Dat komt net clear. Dat komt net clear, hè? Nou, je het begonnen en voor de reis daar. Wat is morgen de man in die tusken daar? Even zielen natuurlijk. Even zielen natuurlijk, ja? Ja. Kan je het litten? Ja, hem trainen. Ja, toch nog eventjes trainen. Jij Mick, Siep? Nou, we hebben wat pech. We hadden gaffel steken, dat we wat morgen even repareren. Maar wij zijn er morgen bij klaar en dan komt het wel klaar. Ja. Kijk, dus man die we verwachten. Ja, precies, ja. Nou, de waarschuwing van Manje. Die is het wat simmerwaar. Nou, dat is voor het publiek al hartstikke mooi vanzelfs. En het liep dus droeg te blowen. Het wordt zo'n 20 graden. En nou komt de wien. Die komt uit het westen wat westen en het krijgt 3 fjouwer. Is dat hebben Manje. Ja, dat is Manje. Ja, dat zit je voor te lezen, Klaas. Dat ligt er geweldig op. Ja. Dan gaan we alle kijken niet. Ja, dat kan een mooie dag worden. Dat is mooi op staven. Ja. Hey, dooshouders krijg, dat ben je wat zien je favorieten. Dat ben er allemaal heel vol van de zegje. Waar heeft zo'n boeten die zelf dan zeg maar als topfavoriet staan? Ja, maar we vallen gewoon op de naam. Sibo natuurlijk, Sibo Siesling. Die wie het eerst, ja. Henk rechts, je wordt net goed zield, maar die is natuurlijk wel favoriet. De Lost Boys. Tony. Jelle, net de vierde natuurlijk. Een van de eerste. Jeroen. Eigenlijk, Jeroen. Nou jongens, dat is de hele vloot al. Ja, nou, dat komt helemaal maar goed. Nou, ze protesteren net meer. Dat heb je vond ik heel opvallend. Nou, we zien wel hoe dat mandje is, of er Alle wollen fouten. en protesteerd wordt. Ja. Nou, in elk geval... Hoor dat boeien, alles kan maar. Is er een oproep, Klaas? Moet er wel protesteerd Nou, worden? een beetje secuur mocht wel. Oké. Nou, dat zullen we dan mandjes zijn. Bij die wedstrijd bij Beetje Staron. Een scootjesjournaal is er dan in elk geval weer mooi waar. Ik zou zeggen, goed, wie kan verder en dan